Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Live your passion. Dat is de slogan van de 15e editie van de Paralympics. Aan tafel 3 sporters met passie die het komstmaatje op Rio. Hutfietser Aleida Noordbruis, voetballer Stefan Boersma en Amazone Rikst van der Horst. Goejoen, dit is Bient Sport. En we eindigen met vuurwerk. Om even in de stemming te komen. Dat viel al goed, toch? Nee, dat viel zeker goed. Ja, heb je er al wat zin in, jongens? Ja, het begint wel wat te kriebelen al. Ja, toch? Ja. En hier en daar trouwens een filmpje van zelfs. Ja. En Aleida, die hoeveelste Olympische Spelen worden dit? De tweede. De tweede? Ja. Dus dat is eigenlijk de routinier aan deze tafel? Zo het zo nimmer was. Nee, dat is toch zo? Want Jim had het nog nooit jij mij maken, toch? Nee, zeker. Nee, klopt. we dus de eerste. Ja, en dat wist dus exact wat je alweer te wachten zit. Nou ja, de grote lijnen denk ik. Londen zal natuurlijk heel oors wezen als dat het in Rio gaat wezen. Of dat denk ik. Maar ja, de grote lijn zal, denk ik, opperkoliek, ik weet het net. Ja, dat denk ik eigenlijk wel. Het is voor mij ook weer een ouderwatje. Verrassing. Ja, je zit er nu hier aan tafel. Voor het grote publiek ben je misschien nog een beetje onbekend. Maar je begint zo goed als wist naar Rio de Janeiro. Om me daar uit aan te zetten, Aleida. Dat is deels verlammen aan die linkerkant van die lichaam. Maar eigenlijk volle belangrijke. Dat is de absolute alleenheerser op de baan. De 400 meter. Dat kind toch eigenlijk net meer misgaan. Dat wordt een gouden medaille. Ja, voer de druk maar op. Nou ja, ik denk dat ik daar wel serieuze kansen haal. En ja, ik weet als genoeg dat het... ik sta maar roze in een kin. En elke sporter weet dat alles op het juiste moment op de juiste plek vallen moet. En dat zal in Rio ook zo wezen. En ja, ik hoop dat ik nog een keer eerste kan. Dat zou mooi wezen. Ja, want we komen aanstonds nog even te praten over wat er voor jou in Lien gebeurd is in Londen. Maar nou, eigenlijk heeft die stijgende lijn alleen nog maar trots zetten. Hij is intussen 6 wereldtitels. Hij is op die... Ja, zoon inmiddels. Zoon? Ja. Sorry, excuus. Nee, nee, maar van dat jou natuurlijk, dat heeft wel een bepaalde status. Ja, ik denk het. Ja, zo zie ik het zelf net, maar ja, zo zal het voor de boetenwereld misschien er wel iets in. Ja, maar dat pakt toch goud? Daar geven we wel voor. Dat is wel mijn doel. Dat Ja. is waar ik alles voor doe. Ja. Hoe zit het bij Jim, jongens, bij de voetballers, Stefan? Hoe goed ben je hem eigenlijk? We hebben vorige zomer ben we vierde van de wereldwin op het WK. Dat zoek ik steeds. Je bent grif beter als het echte Nederlands overtal. Nou ja, die ben vorig jaar het rennen win. Of 2 nog hè. Ja, Dus ja... maar die hebben nooit net kwalificeerd voor het EK, hè? Nee, en wij wel voor de Paralympische Spelen. Dus wij zijn het eerste KNVB-team wat komende zomer op een toernooi speelt. Ja. Dus wij hopen het hingbord van de KNVB te worden de komende zomer. Ja, want Do heeft een epileptische onval hoorn krijgt nou die geboorte. Ja. En die rechterkant is net optimaal. Ja, hè? klopt. Hoe oors is dat voetbal wat Jim dogge dan wat wij kennen, zeg maar, of wat ik dog, op zeer bescheiden niveau bij Hurde Griep? Oké. Wij spelen Saint-Toussaint. En daar spelen dan 11-11 op het Grutfield. Wij spelen op Lietsigveld. Maar Lietsig goals. Gim buiten spel. En wij maar inrollen. Oké. Dat ben... En Do is keeper. Ja, ik ben keeper. Is de eerste keeper of tweede keeper? Wij hebben maar 2 keepers. En wij gaan met 2 keepers naar Rio. En in Rio zullen we wie in de goal staat. Oké, maar Do is dan wel zo goed als wist van deelname aan Rio? Op dit moment ben we met 2 keepers. En daar Er ken zijn ik... 2 keepers in het, toch? Ja, en dan ken ik een nieuwe keepers weer inkeurd. Bij Westrin of zo meer. Dus Ja. eigenlijk ben ik zo wisselzeker voor Rio, ja. Zo wist als zeker. Nou, dan is er geen spel meer tussen te krijgen. Nee. Hey, Rikst, Do is nog net definitief, hè? Nee, dat klopt helemaal. Ja, wanneer krijg je die zekerheid?
Ja, volgende maand in juli hebben we nog het Nederlands kampioenschap. En, Even voor de mensen thuis, dat is hindersport, hè? Dressuur. ja, dat klopt. Ja, dus ja, dat is onze laatste observatie voor Rio. En dan wordt bekend wie er uiteindelijk in het team komen. Ja, want even Oedien behouding, want Sascha over niks, maar daar heeft echt een evenwichtsstoornis. Dat heeft, hè? En dan is het spastisch. Ja, dat klopt. Oké, en dan, maar hoe spannend is het dan voor jou? Want dan is wel, bist je regerend wereldkampioen? Ja. En regerend Europees kampioen? Ja, had ik de boeskoos wie, dan dacht ik van, die zit ik als eerste op mijn listje. Of ben ik nou gek? Nou, ik sta op dit moment wel op de longlist. Maar we hebben een groot Nederlands sterk field. Dus ja, op dit moment binnen er heel veel die medailles kunnen halen. Zo'n meesken. En er mag uiteindelijk maar 4 winnen. Dus dat wordt nog even spannend. En zeker nog even vechten om het plakje. Ja, dan valt het dus 12 hoor. Ja. En dan moest er dus verzorgen dat Sto er net bij zit. Nee, klopt. Ja. Allee, dan begin nog eventjes naar fjouwer hier wel waarom in Londen. Doe het correct geen goud hellen, zilver. Ja. Even Sjen? Ja, is goed. Ja, toch nog wel een lightje in de Aleida. Kist er nog wel maar een goed gevoel op waarom Sjen? Ja, ik ben er hartstikke tevreden mee. Ja? Ja, ik ben blij met wat ik daar nog bereikt heb. En ja, daar mag ik tevreden om mee wezen. Ja, want een van de mensen die het net meer weten, doe correct hersteld van een blinde darmontsteking, hè? Ja, we binnen voor de Spelen begonnen. Ben we nog op trainingskamp geweest naar Mallorca. Om de laatste puntjes op de i te zetten. En dat wie 3 weken voordat ik deze race rijden moest. En toen kreeg ik een acute blinde darmontsteking. Dus ja. Dus je zit maar een paar weken in de tijd om daar van te herstellen. Maar dat was natuurlijk net optimaal toen. Eigenlijk net, ja. Nee, helemaal net. Dus dit 6 weken herstel voor mij volledige rust in principe. En ja, ik zie na 2 weken alweer op de fiets. En 3 weken later is er weer een Olympische medaille. Ja. Maar goed, nou komt dus de revanche. De revanche komt in Rio. Ja, dat is wel de bedoeling. Ja, want Riks, is dat daar misschien ook een beetje benauwd voor? Toch blessures, hè? Ja, er kan dus samen wat tussen komen. Ja, zeker weten. En ik was zelf fit blowen. En daarnaast ook nog 2 hinders die ik in vorm had houden. Dus dat is spannend tot het laatste moment. Ja, dan zou je het zelfs 2 hinders, want nog net zo heel erg lang lien ziet direct aan deze tafel. Klopt. Dit is trouwens een foto van die, maar die 2 hinders, waar is links? Dat is karaat. Dat is karaat, dat is het nijenhinder en dan rechts is uniek. Ja. Oké, maar er moest dus een 2e hinder bij komen en dat is dus slaggen. Ja, maar kun je dan in zo'n kwartier wel weer een boon opbouwen met zo'n hinder? Dat is lastig. Meestal gaan er wel jaren doorheen, maar ja, ik heb geen keus, het maakt wel. En ik probeer zo vol mogelijk tijd met ze terug te brengen. En het gaat elke dag beter, dus daar ben ik wel blij mee. Zullen we even zien hoe het dan is als het op een hinder zit? Ja, zie wij wel even leuk om naar te zien, toch? Of net? Ja, Lid me zien, jongens. Ja, dit wie dus in Amsterdam, Jumping Amsterdam, op die hinder uniek. Hoe kiest die boom mij die hinder omschreeuwen, mij uniek? Mijn bal maar uniek is wel uniek. Oké, ja, kijk. zeker. Ze maakt hem zelf. Ja, precies. Nee, ik heb hem nog op zich relatief kwaad sinds september 2013. En ik ging erop zitten en het viel eigenlijk meteen goed. En er moest 100% op zijn beest kunnen vertrouwen. En dat koe ik op uniek. Ik koe er zelf voor te rijden, alle oefeningen maar doen. En wie totaal niet bang voor de rolstoel. En dat wie wel geweldig om te merken. Ja, want heeft dat dan dezelfde relatie met uniek als die heeft met die nije hinder met karaat?
Dat probeer ik wel zo vol mogelijk op te bouwen, ja, maar dat zal nooit hetzelfde wezen. Daarnaast heb ik wel een orenbaan met mijn eigen als met mijn eigen, want uniek is van mezelf. En karate lees ik op dit moment. Maar op welk Dus, hinder zit dan aanstaande de wedstrijden dan in Rio? Ja, dat is nog even de vraag. Dat is even afwachten wie het beste is. En die keuze maak je dan zelfs of dat doet dan de bondscoach? Ja, dat zal in overleg geven bij de bondscoach. Dat gaat in overleg. Oké. Dan Stefan, zullen we eerst even zien trouwens? Want ik heb de beelden alles stiekem even bezoeken. Maar je kan echt goed voetballen, hè? Je kan echt goed voetballen. Nou ja, ze zitten van wel. Dus, het is een van de mooiste sporten met Paralympische Spelen. Ze is er vol mee gekeken. Dus, we zitten er in. Ja, uiteindelijk heeft mij een mooi hakbaltje. Ja. De voetbal dus in het team, het is zoons in zoon. Zou dus niet schrikken ook al. Hè? Maar elke had een soort van hersenbeschadiging. Ja, de jongens die bij voetbal die hebben of roende geboorte of beide geboorte een hersenbeschadiging op groen of op lettere leeftijd. Ja. En wat is dan, kijk, want ook is gewoon, de fijne motoriek is lastig, maar gewoon keeper, dat gaat prima. Ja, dus op het begin toen ik erbij kwam, wie dat ik nog moeizaam naar rug sta. Maar als het heel veel training staat, dan wordt dat wel beter. Dus dat gaat steeds beter eigenlijk. Ja. Wordt eigenlijk maar de training wordt het nog beter. En wat is nou de absolute favoriet, Azen, voor Olympisch goud? Rusland. Dat is de grote favoriet? Ja, Rusland is regerend Paralympisch en wereldkampioen. Dus ja, die ben ik wel grootste favoriet. Ja, en Jim steen dan? Wij staan op plak Fjouwer. Op plak Fjouwer. Dus wel, een podium is wel mogelijk? Ja, nee, de finale is mogelijk? Ja, maar deze lotting is de finale zeker mogelijk. Want de lotting is gunstig, dat weet je hem al. Ja, de lotting is in 1 april bekendmaken. We zitten in de pool met de regerend kampioen Rusland. Dus die ontlopen we dan, als we 12e worden in de pool, dat calculeren we een beetje in. Dan gaan we naar de hele finale en spelen we nummer 1 van de Orenpool. Ja, dit is je team trouwens, hè? De elftalfoto. Ja. En Dobe is natuurlijk de man in het gele tenue, onder de achterkant. Mm-hmm. Ja, nee, dus met dit team proberen we de eerste 12 in de pool te eindigen. Dus spelen we nummer 1 van de Orenpool. Dan hebben we het of Oekraïne of Brazilië. En als we die verslaan, dan staan we in de finale. En als we die verliezen, spelen we nog een plak 3 Fjouwer om brons. En dan komt van de Jouwer. En op een Jouwer, daar waren alleen nog maar keepers, hè? Daar waren alleen nog maar keepers. Jelle de Rouwelaar, Andries Noppert. Ja, het zit misschien wel in het wetter. Ja, dus, het mat zou wezen. Ja. Het mat zou wezen. Hey jongens, een oren Frieske sporter die het mooi docht onder de Paralympics. Dat is de 18-jarige Olivier van der Voort. Hij komt uit Elslo. En hij wie eigenlijk de allereerste Fries die een ticket kregen voor Rio. En als wereldrecordhouder op de 100 meter rechtslag is hij echt absoluut medaillekandidaat. We zochten hem op in zijn wemplak, Amersfoort. Ik heb een onderbeenamputatie. En dat wil zeggen dat ik tot en met mijn knie heb ik nog en de rest heb ik niet meer. De alverjarige Olivier van der Voort van Elslo is zijn linker onderskon kwijt na een dramatisch ongeluk met zijn pony. Een kwartier lang hong er ons zijn best dat door de bosken, hoe de diek en uiteindelijk in de Canada-maar bedaren. Mijn leven is wel veel veranderd. Het is natuurlijk het hele is eigenlijk een keerpunt in mijn leven. Als het is vertaald in zwemtaal. Want je wordt van valide zwemmer ga je naar Paralympische zwemmer. Ja, hier zit het Paralympisch team en die trainen hier allemaal in Amersfoort. En we proberen, dat nu het Olympisch jaar is, moest ik hierheen komen omdat ik nu hier een sterke band kan opbouwen met mijn coach.
kansen liggen hoog. Ik sta nu eerst op de rankings. En ja, het idee is op de 100 rug, dus mijn afstand, om daar gouden plak binnen te halen. Elke dag denk je erover na. En herleef je die race als het ware opnieuw in je hoofd. En totdat het echt gaat gebeuren. En dan heb je het zo vaak doorgenomen dat het dan ook gewoon lukt. Ik kan wel naar Rio gaan, maar waar het om gaat is wat je gaat neerzetten in Rio. De Olympische gedachte, meedoen is belangrijker dan winnen, dat gaat voor jou niet op? Nee, ja, ik moet echt gaan winnen, daar gaat het om. Ja, hij wil winnen. Olivier van der Voort. Ken je hem trouwens, Olivier? Ja. Ja? Ja, wij zitten dan met alle Friese parasporten zitten we in een groep. En daar hebben we af en toe een bijeenkomst van en daar kennen we elkaar dan van. Oh, oké. Maar ja, wat ook ben is op Papendal. Ja. Ja, maar een heel soort sporters. Ja, we zitten in een huis met ongeveer 40 tot 50 verschillende sporters. Dan valide en Paralympische sporters. Neem er eens een peer die wij kennen, die ik ken. Jelle van Gorkum, BMX'er. Merle van Bentum, Daphne Schippers misschien? Nee, Daphne die werkt in het centrum van Arnhem. Die heeft een eigen appartement. Ja, maar al die sporters erbij, dat stimuleert hij, neemt mij ook. Ja, het stimuleert zeker. Als je op Paap dan traint bent, dan komt die sportsoortje in en al je hetzelfde doel. Al je Rio eigenlijk. Dan wel Paralympisch, dan wel Olympisch. Dus dan dat motiveert wel extra om nog beter die best te doen. Ja, hoe is het dat we wennen? Ik ben in Nistelrode. In Nistelrode? Ja. In Brabant? Ja, klopt. Maar ik maar meerdere sporters? Nee, ik heb een appartement alleenig. Alleenig? Ja. En mis je dan soms ook die interactie met andere sporters? Mis je dat? Of is Ja, soms wel. Het is wel lastig af en toe. Ze is net echt in een groep en ja, dan is het vaak alleen nog een trainen. Want het is echt een individuele sport. En we hebben dan wel een team. Maar ja, we zorgen elkaar eigenlijk alleen maar op de wedstrijden. Ja. En dan? Ik zit er de week in Alkmaar. In Alkmaar? Ja. Maar alleenig of met die vrienden? Nee, of? ik ben in een dorpje er vlakbij, Dirkshorn. Maar nog 2 collega's in een bungalowhuis. Oké, maar collega's, echt topsporters? Ja, we zitten in dezelfde ploeg. Het is een individuele sport, maar we trainen 4 dagen in de week gezamenlijk. Ja. Intern en ja, we draaien hetzelfde programma. Ja. Nou is het zo van dat je hem vaak in de media deel zetten willen als een soort van boegbeeld. Hè? Je bent een soort van voorbeeld ook voor de jeugd. Wat vind je hem eigenlijk dat je hem zo deel zetten willen? Ja, dat is mooi. Ja? Ja, daar kan ik alleen maar blij van worden. Ja, zien litten wat er mogelijk is. Ja. Als ik gewoon herken, als band die herkennen, dat is gewoon echt wel leuk om. Ik vind die aandacht wel leuk. Ja, dat was wel herkenst. Ja, de band herkennen die en zeggen: hey, dat is Stefan. Ja, want we hebben les een talentendag op Papendal, maar 30 liedjes band die ik in de toekomst uit het CP-team willen. En ja, die herkennen die dan, die volgen dan die al. En die wil een handtekening? Ja, maar de handtekening is een beetje uit in het weg, wel selfies in het weg. Dus. Oh ja, tuurlijk. Nou, selfie ken ik. Ja. Ja, handtekening is zo ouderwets. En stel dat ik, Riks, dat is toch wel herkenst wist? Ja, klopt. Zeker. En vooral ja, de jongeren, zeg maar. En ja, die zuchten wel echt tot zien die op. En dat is wel mooi om te zien. En dat zie ik wel iets was het uitdragen, dat ze iets kerst bereiken. Ik al heeft een beperking en... ja, maar het is een soort boegbeeld van die handicap. Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, dat vind ik wel heel erg mooi. Ja. En, hey jongens, want ik heb er best wel een soort Friese Olympische sporters aan tafel horen. Maar het Bouwmeester, Epke Zonderland, Pieter-Jan Postma. Ja, en de meesten die zijn toch echt wel afhankelijk om, van sponsoren eigenlijk, om hun sport uitoefenen te kunnen. Hoe zit dat bij Jim? Hetzelfde eigenlijk? Hetzelfde verhaal, denk ik, ja. Is dat lastig? Dat er hier op het kleed komen mat? Ja, dat is soms wel... Pardon, dat is soms wel eens ingewikkeld, ja. Dat is een ding, daar is Lauwe net te volle mee bezig. En, maar ja, die jaren erbij. Maar is het ook lastig? Want ik kan me vaststellen, misschien als Epke Zonderland komt, dan is het misschien voor hem makkelijker dat de sponsor zei, tuurlijk Epke, we willen daar wel sponsoren. Hè, als misschien als Jim bij een bedrijf komen. Is dat zo? Hij hem daar maar te krijgen? ja, voor u is het misschien nog wel lastiger.
Wij moeten eigenlijk eerst echt een topprestatie neerzetten, willen we überhaupt in beeld komen. En dan nog komen ze net op de jou. Ja. Dus het is echt iets, wij zien zelf heel veel voor in mast inzetten. En wij zijn er eigenlijk misschien nog wel meer afhankelijk van dan de Olympische sporters. Ja, maar daar heeft eigenlijk al een topprestatie neerzetten. Een zilveren medaille. Ja. Maar toch bloot het moeilijk? Ja. Nou, sorry. Het is toch nog... het lokt het meestal nog net echt. Ik al haast goede resultaten. Het is ik net echt de tijd voor bedrouwen of meestal om te zeggen... Nou, iedereen had het op stuit dreig. Dus dan is het nogal gewaagd om dat in een sporter te gaan steken die al goede resultaten deels het had. Maar ja, de vraag gebeurt dat nog eens. Ja. Die mogelijkheid had je maar eens, 8 september, dan gaat het los, toch? Ja. Ik had best wel een soort zin in. Trouwens, een vast onderdeel in dit programma, dat weet je misschien. Dat is de Quiz. De quiz. Komt-ie. De vraag van deze week gaat over de Paralympics. Want de eerste editie, dat wie in 1960. Maar waar wie dat ook alweer? Is het A, Tokio? Is het B, Rome? Of denk je nee, het is Amsterdam? Mail je antwoord van je naar bient@omroepfriesland.nl en win de originele bal van de King of Congo. Maar een handtekening van de koning van Congo. En wat kan nu het skillen? We doen er ook nog een sjaal bij van Sportclub Heerenveen. Het antwoord trouwens van Vlien Wieke dat wie Harkemasse Boys. En dat hier de 8-jarige Karsten de Jong van Grauwgoed. En de Cambuurvlager die komt zo gauw als mogelijk richting Grauw. Hey jongens, wanneer ben nou de Spelen van Jim Slaggen? Wanneer ben ze slaggen? Als wij als team het maximaal eruit hebben halen wat erin zit. En dat is voor u... dat is politiek correcte antwoord, ja, Stefan. Maar nou het echte... Dat is sowieso de hele finale helje. Sowieso hele finale. Ja. Kijk, dat is concreet. En dan laat het echt aan de vorm van het daai om dat we een medaille kunnen heljen. Rikst? Ik ga wel voor goud. Goud. Toch? Ja. Winnen is belangrijker dan mooi van. Ja, zeker. Ja, dat deelt voor mij ook. Goud. Voor goud. Het absoluut het allerheegste. Ja. En dan komt die passie eigenlijk weer te vastkieten. Want je hebt alle trein een heel soort passie van je sport. Ik ken maar één ding zeggen. Ik ken je alleen maar een heel soort succes daar wensje. Als in Brazilië. En hoort de Frieske ere heeg. Tegen dank van je komst. Ontzaag 4. Dit wie trouwens alweer de allerlaatste Beansport van dit seizoen. Want na de simmer komen we waarom maar een heel oorprogramma, maar daarin hopelijk wel een heel soort omtekend van de Frieske topsport. Voor nou in elk geval nog een hele gezellige joen. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. Oh, domme. And because the great oracle gives so many correct predictions, people always approach him. De mensen vragen mij vaak, King, wie gaat de EK voetballen winnen? Ik weet het niet. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.